De fabels van Esopus. Esopus. Esopus is een Grieks dichter van fabels. Hij leefde van circa 620 voor Christus tot 560 voor Christus. Je kunt uit de verhalen van Esopus een wijze les trekken. De krab en haar moeder. Op het strand liep een krab. De krab schuifelde langs de rand van het water. Hou op met dat zijwaartse geschuifel van je. Loop gewoon recht vooruit. En kijk uit waar je loopt, want daar ligt een kwal. Kijk naar die voetstappen, die gaan ook recht vooruit. Moeder, zei de kleine krab, als jij het mij goed voordoet, dan zal ik jou nadoen. En samen schuifelden ze zijwaarts verder.